Welkom bij deel 2 met koken met Davy. Yay! Oké, de vorige keer hebben we al die dingen gedaan. Nou ben je nog niet klaar. Je hebt dit nodig. En dat zijn eieren. De kippen wil ik geen eieren geven, dus we zijn zo weer terug. Eentje heeft een ei gelegd. Kijk, hier, ik heb wat ei in mijn mond. Yo. Dan gaan we weer naar binnen. Wat je dan doet is dit. Die stap je daar, die stap je daar, die stap je daar. Dan die stap je daar. Die stap je daar. En als het goed is, die daar. Ja, en kijk, daar heb je je cake. Jam, jam, jam. En ik krijg meteen deze dingen terug. Oké. Yummy yum, cake, cake. Yummy yum, cake, cake. Yummy yum, cake, cake. Hallo, iemand cake? Wil je mijn cake hebben? Oké. Ik heb cake voor iedereen. Ja, eet maar. Jam, jam, jam. Dat was lekker de rust die gouden appel voor de vorige keer.